Goedemorgen iedereen, hier zit ik dan weer in mijn wagen. Ik ben onderweg naar Melle en daar ga ik iets laten doen dat mij enorm veel energie gaat geven. Want ik mag niet ziek worden deze weken. Het zijn mijn drukste weken van het jaar, dus ik ga een beetje power in mijn lijf laten steken. Ik laat jullie zo dadelijk meer zien wat het is. Ook dit is België. Traffic jam, traffic jam. En hier gaat het allemaal gebeuren. Ik ben benieuwd. Een cosmetische kliniek. Cosmetisch is daar heel belangrijk, omdat we cosmetische ingrepen doen, maar ook met een medische connotatie. Wij doen hier botox-injecties, fillers, skin boosters, wij doen ook PRP, de vampire lift. Mm-hmm. Wij doen ook aan chemische peelings, laserontharingen, microneedling en vitamine-infusie. En deze heb ik net gehad, hè? Die heb je net gehad. Ja. En wat houdt dat precies in? We hebben eigenlijk een liter saline. Zelfwateroplossing, volledig volgestoken met alle waterplosbare vitaminen, mineralen, enzymen, aminozuren, antioxidanten, om een volledige boost te gaan geven. En ja, dus een boost, ik moet mij straks dus superwoman gaan voelen? Je gaat niet hyper zijn, je gaat niet de marathon uitlopen of hem sneller uitlopen, je gaat geen vleugels krijgen, maar het zal je energielevels optimaliseren, het zal je slaapkwaliteit verbeten. Wat sowieso te goed komt aan het verloop van de dag. Dus eigenlijk ideaal voor mama's die een beetje vermoeid zijn en het heel druk hebben. Dus absoluut, perfect absoluut, voor ons. Maar ook voor mannen die sporten? Zeker vast. Door veel te sporten ga je extra toxines, melkzuren gaan opbouwen. En die moeten uit je lichaam. Dan moet gezuiverd worden, dan gespoeld worden. Hmm. Dan is een bakster en infuus perfect aanwezig. En dat duurt een uurtje? Een uurtje gaat het er helemaal vanaf. We verplichten nu ook een uurtje om het ergens rustig aan te doen. Ja. Het werd heel ontspannend. Nou, ik ben benieuwd. Woensdag hebben we altijd van alles te doen voor de kinderen en vandaag gaan we met deze lange zwibber zijn fietsen fine-tunen, want hij is zo hard gegroeid de laatste tijd dat zijn fietsen terug moeten afgesteld worden op de juiste maat. En dat gaan we doen bij Bike Power in Halen. Zijn we er klaar voor? Ja. Hoe gaan we het doen? Beentjes meten en zo. Hoe doen ze dat? Weet jij dat eigenlijk feitelijk? Goed doortrekken. Echt doortrekken, doortrekken, doortrekken. Net niet met de hele van de grond af iets. Zakken dus. Ja, we halen vast. Gewoon tegen arm gestrekt dan. Oké. Mag je dat loslaten, dan gaan we weer vallen. Als je gaat potjes pakken. Ja. 40. Oké, mag gewoon dan zitten terug. Gewoon fietsen.
dat je gewoon nog even op fiets van het trainen aan en je eigen cadans. Gewoon fietsen, fietsen, fietsen. Dat de cadans aan je krijgt? Dat de cadans aan je aan als je gaat rijden? Mooi, dat is een naam, hè. 100, meestal? Hier zo? Ja. Eens kijken waar dat je met de dorsaal zit zitten in je voeten en gaan we eens kijken waar dat die gaan staan in je schoenen en dan gaan we ervoor zorgen dat die schoenplaatjes tussen je met de dorsaallijn komt in te staan. Dan ga ik je doorschuiven. Voilà. Moet je een andere voet ernaast zetten naast het toestel. Oké. Maar alles heeft zijn voor- en zijn nadelen. Vroeger, als men inderdaad met die teenhaken reed, wat deed men? Dan moest je dat erin nagelen. Dan stak men daar één in en dan ging men gewoon gaan fietsen. Okay. Dus, wat gebeurt er nu? De laser die duidt de eerste met de tarsaal aan. Zie je? Hier, dat is uw knobbel. Nu ga ik uw vijfde zoeken en die is hier aan de buitenkant. En die zit bij u daar. Voel je dat? Dat ik erop zit? Oké. Okay. Moet je eraf komen? Hoe lang duurt zo'n meting eigenlijk met alles? Tussen de 2 à soms tot 4 uur tijd. Oké. Okay. Eén voet inklikken maakt niet uit welke eerst. Oké. Okay. Oh. Ja. Moet je dat even onder u steken. Moet je iets gisteren. Je gaat de ene uw sterkste arm vooruit steken, recht vooruit. Ja. Als ik 3 zeg, ga jij die zo opheffen. En ook op dat moment ga je op je pedaal duwen. Dus duw maar op je pedaal, ik ga tegenhouden, en bij 3 omhoog. Maar duw naar voren of wat? Ja, duwen, zodat ik op je fiets zou duwen. En bij 3 omhoog. Zeboos een beer. Zo, want daar is gewoon eens iets inleggen en we gaan eens gewoon testen hoe je dan reageert. Ik ga terug die 1 graad daarin steken. Als we zien dat je nu onstabiel wordt, heb je dat niet nodig. Als je ziet dat je stabiel blijft, heeft uw middenvoet dat nodig en accepteert hij dat? Ja, en dan 3 omhoog gaan. 1, 2, 3. Nu zijn er nog sterker. Oké, zo zien we dat je dat nodig hebt. Maar waar zit het nu? Is het nu het begin van de ketting of het einde van de ketting? Wat gaan we nu doen? We gaan een keer insteken op het einde van de ketting. Naar achter toe geschoven en een stuk omhoog al en ik heb je stuur een heel stuk omhoog gebracht. Ja, we gaan eens kijken als we daar andere dan wat zadel op zetten. Ik ga er het extreemste op zetten, gewoon puur. Oh, dit is te hard. Die bozen gaan op je schieten. Ik heb die rode bolletje. Sniper.
Dat is gewoon een vorm, kleur, en zo maakt nu hier allemaal niet uit. Het is gewoon de vorm voor uw rug te ontspannen. Amai. Hoe amai? Ja, dat spreek eens op. Ja, fiets maar. Pak je stuur eens van voor. Je voelt dat in je rug. Ja. Komt en dat je meer kracht kunt zetten. Omdat dat in een rechtere lijn komt. Maar sommige mensen hebben dat anders. Die hebben zo dat naar achter of zo meer nodig of wat. Dat is dat de meeste mensen hebben die steun van achter nodig. Als je goed flexibel bent, als je goed uit je bekken kunt draaien, heb je dat niet nodig. Als je niet zo flexibel bent, heb je die extra steun nodig. Ik heb nu even een extreem gepakt. We gaan kijken welk voor u goed is. Want er zijn heel veel merken die dat doen. Hè. Dit is nu het extreemste. En even kijken als je met iets minder ook beter uitkomt. Ik van de collectie, van het superleuk. Dus dat is al een topgevoel natuurlijk. Hup, naar de volgende klant in Ieper. Papillon. Een dikke uur te wachten voor een klant. Ik had hem afgesproken om 2 uur, maar mijn vorig klantje was sneller gedaan dan verwacht. Ik ben ondertussen al gaan inkopen doen. Kei raar om te gaan shoppen in een andere winkel, in een ander dorp waar je anders gaat winkelen. Er stond niets op zijn plaats. Dus dat is volledig, het is niet omdat het een keten is, dat er alles mooi op zijn plaats staat. Alles stond overal waar ik het niet had verwacht. Ik ben boos. Ik ben dus ondertussen gaan winkelen. En nu aan het wachten voor mijn volgende klantje te bezoeken en te verkopen. En dan moet ik terug naar Antwerpen. Want er zijn nog stukken, achtergebleven stukken aangekomen van mijn collectie Mom of the World. En dan s'avonds ga ik snel een hapje eten met een vriendin die ik al sinds Ibiza niet meer heb gezien. Schandalig. Dus allebei werkende moeders, zelfstandige mama's. Dus we gaan elkaar vanavond even zien in Antwerpen. En dan naar huis. Kindjes hopelijk al aan het slapen. En dan vroeg mijn bedje, want dan is het vrijdag en dan heb ik weer 2, 3 klanten op zijn morgen.